Het liep het wel, Jan, want ook best voetbaltrainer, dat het is alweer heel fruitvol wat Jereveen Sjen lid, alleen nog de chistanders, die gaan nou een antwoord daarop krijgen. Gewoon fysiek de beuker in en alleen nog maar de lange bal. Ja, nou dat is dan toch een mooi gegeven. En als je dat dan weet, dan kun je het er gewoon werken. Dit is toch niks bijzonders? Niks bijzonders, nee? Nee, dit kun je gewoon verwachten. Ook een bepaalde kwetsbaarheid verdedigend. Een wedstrijd PSV hebben we allemaal nog in onze herinnering, denk ik. Dat het gewoon 3 punten kunnen zijn en uiteindelijk verlies je. Vanwege bepaalde kwetsbaarheid in verdedigend opzicht. En die kwetsbaarheid die blijft nu ook weer. Want het goaltje wat ze maken in de eerste helft, gaat wel een persoonlijke fout aan vooraf van een aanvaller. Ja, van zijn ene. Nou zijn ene, ja. Maar wat met Jereveen nou dan? Wat met Streppel nou betekent? Niks aan de hand toch? Gewoon doorgaan. En blijven vertrouwen in wat je laat zien. Want ik moest een beetje schakelen tussen Dresden en Heerenveen. Ik snap het. Ik had er begrip voor. Ik heb ook niet de hele wedstrijd perfect kunnen analyseren. Maar ik heb wel de tweede helft gezien. En ik vind gewoon fantastisch mooi om naar te kijken. Het is hartstikke leuk om naar te zien. Ik denk dat er een keer man op boord is dat het geen probleem is. Ik zit bij alleen nog wel één ding aan te vregen. Als ze vol, maar die combinatie met Ødegaard nou op het zien erbij in je plak van Pelle van Amersfoort. Of dat een beetje herinneren keert haast. Wat ik stoot, Jan? Ja, ik heb het scorend vermogen van Ødegaard nog niet gezien. Nee. Maar goed, maar het is ook allemaal niet zo boeiend, man. Het is toch prachtig om naar te kijken. Ik zit gewoon op het puntje van... Maar wij vinden het leuk om dat even te analyseren. Ja, nee... Nou ja, goed, je moet al 3 wedstrijden op Riegen net meer scoort. Dat is misschien wel een licht probleem. Dus